Net zo gezellig. Ja, hij is altijd gezellig met jullie, ja. Mijn man kijkt altijd die programma en ik kijk gewoon mee, hè. Oh, ja. Ja, normaal zou ik niet kijken. Niet? Nee, ik hou van andere programma's. Maar ik vind het leuk, jullie programma's. Ja, waar houdt u normaal van dan? Van de moorden en zo oplossen. Ah, ID, dat is Investigation Discovery. ja. U houdt wel van een beetje... En Aircraft Investigation, dus dat is vliegtuigen. Hé, wacht, nee, Hé, daar komt er nog een onder de boete. Ja, van die maar. Maar als we een keer een moord oplossen, dan gaat u wel kijken. Ja, zeker. En in de tussentijd kijkt u even Ja, goed, maar dan ja. met uw man mee. Ja, zeker. Oké. Oké, ik ga vandoor. Tot ziens. Tot Dag. ziens, dag. Oh. Goeie. Brief geven we al even hier dan. Dat kwam Weet ik niet. niet, een bekende. Ja. Ja, zien we eens een keer een vloer erop en dan rennen ze allemaal weg. Hoezo? Ja. Ik verhuurd erop geweest. Oh, wacht, we zien... Oh, Ja, wacht. wacht. Nou herken ik hem weer, maar we zien nu aan de andere kant. Oh, zo, ja. Ik op. Hoe is het met de vlaggen? Goed. Stol weer, hè? Waar? Ja, voering. Ja, maar voor aan de stroot. Ja. Meug het nou al? Ja, zeker. Alles goed. Alles goed. Alles gewonnen. En we zullen je nog een keer goed genuttigd weer, als de vlaggetjes daar zo zien. De koffiestijd altijd. Kan nog, hè? Kan nog, hè? Is... Dan komen we nog een keer. Ja, goed. Binnenkort als het fijn weer is. Goed, doen we. Dus we hebben alles voor elkaar nou. Ja. Dank, Alles geregeld. mede dankzij onderweg. Wat brengt je hier? Ja, door. Ja, de auto, maar De auto. wat voor reden? Wij vonden het wel weer een stiet om deze kant toe te gaan. Via Berg en Paarlo, dan deze kant op. We dachten van, we zien al lang niet meer een vloer erop geweest. Ja, goed. Doet je de vrouw de groeten? Doen we. Ja? Hoe is het Ja. met de keeper? Ja, goed. Ja? Ja, zeker. Heb je die nog steeds? Ja, zeker. Ja? Heel jaar door. Hele jaar door. Kippen te koop. Goed zo. Hey, lot het goed gewoon. Ja. Ah, joh. Hoi. Hey, en jij woont hier op den Brei? Ja. Naar volle tevredenheid? Ja, waarom niet? Lekker rustig hier. Dat kan ze wel zeggen, ja. Als er hier wat langs komt, dan ziet je dat toch wel richtig, dat of komt- niet? Er komen toch genoeg langs. Vullen hun. Ja, dat hebben we net wel gezien, ja. En dan, oh wacht, dat beurtje wat er staat, dat is van oog. Dus die schieten hier regelmatig bij jou in de hoofd. Die hun. De huffer. Moet je de overlast zeggen? Nee, huffer niet. Nee. Of Het is, wel? het is vervelend. Ja. Maar wat duist er eraan? We moeten allemaal naar de wc, of niet? Ja. Ja. Is het niet veel makkelijker om dat dan... ja. Ja, we hebben er laatst aan nog een uitzending over gehad. Ja, maar je kunt daar weinig over zeggen, of niet? Wat moet ik er nou over zeggen? Ik kan er niet dieper op ingaan, want het is 20 anderen tegen de kop op. Nee, maar eigenlijk heb je door wel alles mee gezakt, of niet? Ja, toch? Ja. En dat zien mensen die komen ze in het dagelijks Ja, leven, komen ze die overal tegen en dan komen ze hier met een Nee, hond langs en het dan... heeft zijn voor- en zijn oordelen op de hoek van het deurbonen. Ja. Ja. Ja, eigenlijk hebben we alles opgenoemd dan, hè? Voordeel is, het belangrijkste voordeel is de rust. Het voordeel is dat ze vanmorgens wakker wordt. Het is fijn om te gaan kijken. En het nadeel wisten we, wie voor het huis kochten. Toen had je al zoiets van, dit kost wel eens een hondenpetje zien, hè? Nee, maar dat weet ze van tevoren. Als ze een keer om de geen kijkt, dan weet ze dat. Ja. Ja, tot voor u komen. Hoe lang woont je hier nou? 2,5 jaar. Oh, dat is nog niet zo lang. Ziet je van hé? Nee. Van Berg. Maar dan moet ik uitkijken wat ik zeg, Berg en Terbliet. Oh! Een ganz ander stuk. Want normaal gesproken als ze Heeberg is, dan bedoelt ze Sint-Odiliënberg. Ja, daarom zeg ik moet uitkijken wat ik zeg. Ja, Berg en Terbliet, Ja. dat is niet langs de deur. Wie ziet je dan heen terechtgekomen? Werk? Nee. Een beetje landelijk gelegen. Gaat zoeken. Een klein huisje met een hobbyruimte. Want
Want die Dat hobbyruimte was belangrijk, want de hobby, dat is Knutselen. knutselen. Van alles en nog, 2 rechtereng. Dus wat heb je aan het huis ook flink moeten knutselen? Nee, dat moet nog gebeuren. Oh, dat moet nog gebeuren. Ja. Wat moet er gebeuren dan? Dat is nog van net na de oorlog, dus alles. Dan heb je ook wat op de nek gehaald. Of is dat juist de charme? Dat is ook de bedoeling. Want de kant voor alles al nu gezet. Hebben er nou... Huurt het allemaal bijeen? Ja. Oh! En wat loog door hier iets anders dan? Dat wordt de oudstofveerderie en een verrekenstal. Wat grappig zeg. Dus er loop even mee, want dat vind ik wel leuk. Ik dacht dat dit een compleet ander adres was. Dit is wel leuk. Dat soort dingen, dat maak je zelf. Dat maakt mijn vrouw. Oh, Rudy, heb je gezien? Oh, enig. Enig. En dan heb ik het niet over de kabouter, maar dan heb ik het over... Ja. Knutselen ook, Wat ja. een leuk idee. Die is van beroep timmerman. Timmervrouw. Een timmervruik, hè? Ja. En waar is die nou? Die is werk. Die is ergens timmeren. Nee, ze zit niet meer in de boe. Niet meer. Nee, als vrouw zinde in de boe is het toch een beetje moeilijk. Dat klinkt een beetje als hashtag MeToo. Ja, ze is als... Wordt ze als Dat- vrouw onheus bejegend dan door die mannen in zo'n wereldje? Nee, dat niet, maar het is toch in een mannenwereld. Als vrouw zinde is zwaar werk en die wordt toch niet geaccepteerd. Of geaccepteerd. Niet voor vol aangezien. Jawel, als persoon wel, maar niet als voor het werk. En door, je kunt ook hand over een vuur steken dat ze net zo'n goede timmerman is als menig man. Ja, meubelmaker is heel goed in. Maar dat is dan toch jammer? Dat is het ook, maar ja, als ze in de boe niet... Als ze er niet in geaccepteerd wordt in het werk, dan... Er zijn nog meer beroepen waar dat zo is. Ongetwijfeld. Ja. Er is ook veel over te doen op dit moment. En hè? er wordt onderbetaald. Onderbetaald, Ja. niet geaccepteerd, niet voor vol aangezien. Ja. En wat heeft het met Heur gedaan? Dat ze het door dat soort flauwekul niet heeft gered in het vakgebied waar Heur hecht leed? Maar het vakgebied deed ze wel nog. Als knutsel, ja. Hallo, in de vreemde tijd? Ja, Oké. Nou, volgens mij is hier genoeg te knutselen, hè? en ze werkt nu in de zorg, dus... Dat is ook knutselen, maar knutselen aan mensen. Ja. En daar haalt ze wel, ook wel heel voldoening uit. Dat vind ik ze leuk, dus dan is het eigenlijk goed. Maar dan moest ze toch ook een opleiding voor gevolgd hebben? Had ze zich laten schoelen of zo? Ze is daar een beetje ingerold. Ja. En dat duidt ze hier in de buurt? Ja. Oké. Hey, maar en je woont hier met z'n tweeën? Ja. En is dat allemaal knutselruimte? Nee, dat zijn ruimtes die ik verhuur voor opslag. Oh. Dus ze gaan steeds kleiner wonen. Ja, maar ze willen wel ruimte hebben. Spullen kwijt te werden. Hoe komt ze door naar B? Ja, hoe moet je dat zeggen? Eén stuk is voor mij, voor te knutselen en voor op mijn opslag. En de andere stuk, dan moest je kijken wat de economie deed, toch? Ja. Nu boe van de garage, boeben ze een sloopkamer. En ze hebben steeds weniger plek. Maar we moeten ze heen ze hebben hobby's, maar we moeten ze heen met. De zolder wordt omgebouwd tot sloopkamer. En dan kun je hier ruimte huren voor spullen neer te zetten. Hey, en dit heb je allemaal in die 2,5 jaar al gedaan? Alsjeblieft. Heb je niet stilgezeten? Nee, dat heb ik al niet. En wat is ook vakgebied? Ik heb een aannemersbedrijf. Ah. Ja.
En als er nou... heb je een goede timmerman? Of je wordt gewoon eigen vrouw wel eens in? Ze helpen alles met, maar Oké. in de regel is het, ja, moet ik toch mijn eigen lui proberen te krijgen. Ja, En hoe lang heb je ook eigen aannemersbedrijf al? ik ben nog 15 jaar. 15 jaar. Nou hebben we het in dit programma wel eens drukker gehad met mensen die op de een of andere manier in de bouw of zijdelings bij de bouw waren betrokken. En gelukkig is het weer enigszins aangetrokken. Hè? Is het ooit slecht geweest? Ja, dat zei toch iedereen? Dat het slecht was op een gegeven moment in de... Heb je daar geen last van gehad? Dat moest eens kijken naar hun eigen portemonnee. Dat moet je me eens uitleggen. Is het een hoes, is dat 10 hoes? Of is het allemaal van de bank? Kijk eens naar drieën. De cameraman, de geluidsman. Geeft als je... Er is geen antwoord op te geven, maar als je eerlijk bent, is het eigenlijk van de bank. Gedeeltelijk. Ja. Of geld van u, 100% of 110%. Of gaan ze onder water. Ja, en wat heeft het met de malaise in de bouwsector te maken, waar iedereen het over had? Dat het of de bank is die betaalt, via de hypotheek. En de lui die gaat hebben, die houdt het vast. Die willen het niet uitgeven. Dus op het moment dat het economisch slechter gaat, kon mensen meer op de centen zitten. Dat heeft met slechtszin te maken, niet. Geen was ze wel eens.